Hey allemaal, ik heb mezelf weer, zoals gewoonlijk, getrakteerd op een nieuwe jurk. Vintage natuurlijk. En dit is een hele mooie jurk, vind ik persoonlijk. Het is een rode jurk, zoals je al een beetje kan zien. Alleen je kan het niet in het totaal nu zien, dus ik ga proberen, ik hoop dat het lukt, om mijn camera een beetje te laten zakken, zodat je me toch een beetje kan zien. Daar ga ik. Zoals je kan zien, hoop ik, zie je dus dat het een afneembaar riempje heeft. Die heb ik er eigenlijk zelf bij gekocht, met een strikje. En hij heeft van die knoopjes, die zitten ook goed vast, moet ik zeggen. Die zitten niet te los. En ja, ik heb een riempje erbij gekozen, omdat die anders te wijd zat op mijn taille. Want ik moest een grotere maat kopen in verband met ja, de buste, om het maar even heel netjes te houden. Dus vandaar dat ik gewoon dacht van, nou weet je wat, ik neem gewoon een riempje erbij. En dat misstaat ook niet, want het is ook zwart. En daarbij, kom ik weer even omhoog. En daarbij is het best wel een lekkere wijde rok. Dus het zit allemaal lekker losjes. Misschien kun je het zien, maar ik weet het niet zeker hoor. Hij is lekker wijd. Alleen, ja, hij is alleen wel gekreukt, zoals je kan zien. Maar ja, goed, daar moet gewoon even een strijkboutje overheen. En dat is allemaal geen probleem. Dus dat. En wat ik ook nog wil vertellen, is dat ik weer begonnen ben met zingen. En ik moet zeggen, het is wel een beetje eng eigenlijk. Want ja, sinds natuurlijk die amandelen eruit zijn, heb ik zoveel ruimte gekregen dat het bijna onwennig is, zeg maar. Dus sommige klanken die zijn een beetje, ja, voor mijn gevoel veranderd, maar ook weer niet. Het is gewoon, zit gewoon denk ik tussen mijn oren of zo. Maar het voelt anders met zingen. Dus ja, je hebt gewoon meer ruimte. Maar ik ga een liedje zingen. Die ik eigenlijk al heel wat keren heb gezongen. Dus dat voelt even wat meer vertrouwd. En ja, ik ga het voor jullie zingen. Ik hoop dat het wel oké gaat klinken. Want ik ben een beetje zenuwachtig. Ik heb namelijk mijn oefeningetjes nog niet gedaan. Dus ik ga het liedje van Adele zingen, Feel My Love. Het is een heel mooi liedje en ik doe hem daar een klein stukje van. Dus oké, daar ga ik. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. When the evening shadows and the stars appear and there was no one there to dry your tears, I could hold you for a million years to make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I will never do you wrong. I know it from the moment that we have met, no doubt in my mind where you belong. Daar laat ik het even bij voor nu. En dat was mijn vlogvideo voor deze keer. En ik hoop dat je mijn jurkje ook net zo mooi vindt als ik. Want ik denk dat ik er nou al in de loop der tijd, het is heel ernstig hoor wat ik nu ga zeggen. Ik denk dat ik er nu, ik zit al zeker boven de 40. Maar hey, ik draag ze wel allemaal. Dus alle kaartjes zijn er af. En ik draag ze echt allemaal. Dus ik ben niet zo'n type die het gewoon laat liggen. En dat vind ik gewoon zonde. Dus ik draag ze echt allemaal. Oké, dat was mijn filmpje. En nogmaals, dankjewel Top Vintage voor deze mooie jurk. Daar komt hij vandaan. En de mensen die daar overigens werken, die zijn ook echt super lief. Ik heb er vele van mogen eigenlijk ontmoeten. Maar ja, ze waren stuk voor stuk allemaal zo lief en allemaal zo bescheiden ook. Dus nogmaals,
super bedankt voor het kijken. En ik zie jullie heel snel weer. Dus dat was het. Dus een heel fijn weekend alvast. Doei!